record. Oh my goodness. Mr. Don Failla, how are you? Welcome Hey, to hey, I'm our great. welcome to our beautiful country of Suriname in the Caribbean in South America. As you can see, this is our family. We are over 58 people right now, and I think more people will join. No, Mr. Don Failla, welcome, welcome, welcome. And wow, I am so it's like I'm dreaming that that you're in this call. How are you? Well, hey, I'm good, but let me bring you up to date on some numbers, okay? Okay, please. First of all, now, I've been in the industry for over 50 years. Woo. My book's now sold over 11 million copies, Wow. okay? And bottom line, the company I'm with right now, I'm averaging about 18,000 people a month that are joining, okay? 18,000 a month. Yeah. Now, I don't mention, whenever I do trainings, I never mention the name of any company or any Yes, products. I always stay neutral, but I will I tell you know. this. The company I'm with now, it's a health company, Yeah. a lot of health companies out there. And I've been with them for 25 years, and I started by sponsoring 4 distributors. Wow. From Four, those only four. four. Now, from those 4, it had grown to 1,400,000. Whew. 95% of all those distributors came from the original 4. What? 95%? Yeah, so that's got to tell you something, okay? Phew. You don't have to note the word recruit a lot of people to build a large organization. You need to sponsor and teach people to duplicate. Now, if you're new and you don't understand what duplication means, that means when you sponsor someone, you help them go 3 levels deep. If you're going 3 levels deep, you are duplicating. Mm-hmm. And if you do that, you can build a huge business. Now, the reason people don't build a large business because they don't duplicate. They're trying to recruit people to sell. And it's like 95% of the people don't want to sell. Yeah. And we don't sell because we're not in sales, we're in network marketing. And you'll understand that when you go through my Zoom training, okay? Yes. I just have a few minutes here today, but every Thursday I do a Zoom training on English, and Jordan has the link for it, and we don't charge people to attend it. And when you attend it, you're going to learn a lot. I mean, a Mm-hmm. lot. Bottom line, I'll just tell you a few things. Now, you've read the book, most of you. Napkin Presentation 4 describes what your business should look like. The biggest building you've ever seen in your life, and that represents huge income. But see, you cannot see the building and you cannot see the income until you do the foundation. And to put up a big building, you've got to have a deep foundation, and that's duplication. When you're selling, there's no duplication there. And here's what happens. I'll tell you a quick story. Hmm. A non-sales type will recruit, note the word recruit, a salesperson thinking they're going to get rich because they can bring in a lot of people, which they can do. Okay, in 6 months to a year, they can, note the word recruit, 50 to 100 people. At the end of the year, you look at their genealogy, their organization, they have not duplicated themselves one time. They might be 1 level deep in a few places, but 0 duplication. So what happens? They get to that point and people now are starting to drop off faster than they can add them. So now they think there's something wrong with the company, the product, the marketing plan, their sponsor. If someone shows them another hot deal, now they're off to the races on the next hot program. So what do you think when a year goes by with the new program? Same Hmm. thing. Okay. Yeah. Now they're ready for the next program. You're going to run into people that keep jumping ship or been in 2, 3, 4, 5 different programs. You run into these people, all you got to do is tell them they did not fail in network marketing because they never did network marketing. They Mm-hmm. did sales, and that doesn't work. I want to tell you a Mm-hmm. true story about a guy by the name of Jimmy the Butcher Smith. He was a butcher for 42 years. He had to retire because he had a back injury. So he couldn't work anymore as a butcher. So he got into network marketing, said he loved network marketing, but he didn't do network marketing. He did sales.
Well, every year for 10 years, he was in another program. Hmm. Okay. So at the end of 10 years, he was like 52 years old. He came across my training and he learned that we do not recruit people to sell, but we sponsor and teach people to duplicate. Okay. That was when he was 52. When he was 70, he was worth 35 million. And when he was 92, he was worth 90 million. And we have the recording from Eric Worre where twice in the interview that he did with him, he mentions my name, 100% responsible for his success. Wow. Another quick testimony, a guy by the name of Jordan Adler, 11 years in network marketing, couldn't sponsor anybody because he kept trying to recruit people to sell. And 95% of the people don't want to sell. It's pretty hard to do. So anyway, he actually found my book in a garage sale. He bought it for 25 cents and he's now a multimillionaire. Okay. Wow. Quick testimony on myself. First of all, I'd like to mention this, that 100% of the people in the world not in network marketing do not understand it. Yeah. 80 to 90% of the people who are in it don't understand it. And you'd be amazed how many company owners don't understand it. So True. anyway, when you get through with my training on Thursday, you'll totally understand it and what you need to do. As a matter of fact, now we have the only app in the world that teaches people how to drive. Now, what that means is that when you understand network marketing, you know how to drive. See, there's only two elements to building a large business. You've got your vehicle, which is your company, product, and marketing plan. But then, and more important than the vehicle, is you have to know how to drive the vehicle. So people will recruit people and take days, weeks, and months before those people think they can even talk to someone about their business because they think they got to learn all about it. And it's just all that time they spend telling all about their companies and their products and their market plan. They don't spend 1 minute teaching them how to drive the vehicle. And we have a simple analogy, it makes it easy to remember. If you had owned a brand new Lamborghini or Ferrari, would you let your best friend go for a drive around the block in it if they didn't know how to drive? Of course Well, not. my wife and I have done training seminars in 35 different countries, okay? Probably asked hundreds of thousands of people that question. Everybody says, no way would I do that. No way, impossible. Yet they will sponsor someone and spend days, weeks, and months, teach them about the vehicle, but they don't teach them how to drive it. Now, quick testimony on myself. I told you how many people, I started with 4 distributors and we end up with 1,400,000. Now, we don't maintain 100% retention, but my retention is like around 30%, my activity. The industry activity average is like 5%. And Wow. that's why these companies, virtually all the companies are going down now. They're going down because they don't teach people how to duplicate. And Yeah. that's why people are leaving them in droves, jumping to company to company to company. True. Okay, here's the testimony. Our company has a lot of great health products, like, you guys have great health products too. But see, in 25 years by accident, I've actually sold 1 product. Some people were in my house visiting. The product was on the counter in the kitchen. They saw it, asked me what it was. I told them, it's the only thing I've ever sold in 25 years. But last month, my volume with my organization was over 13 million. And this year, we'll end up with over 150 million, which is more than 90% of the network marketing companies out there. And I did it by not recruiting people to sell. I did it by teaching them how to duplicate. Yeah. Now, with the training that I do, there's more things because I'm running a little short of time, more things I go over before I get to our actual system. But when you start talking to a prospect, you're going to learn how you will not have to spend more than 10 minutes total of your time, and your prospect will be ready to build a business. And you're going to be able to learn how to do in 3 to 5 years what took me 25 years to do. So I would recommend that you get on the thing Thursday. And, after my training, we have a question and answer session. So if you have any questions and so forth, then you just raise your hand.
you'll be acknowledged. You can ask the question and I'll answer them for you. And now we've added testimonies to it. Okay, we had a gal a week ago who gave a testimony that after seeing my training, her first week after she saw it, she sponsored 2 people, each one of them sponsored 1. Okay, you can't do that if you're recruiting people to sell, because they have to learn about all the products and all the stuff before they think they can talk to anybody. That's all antiquated. Okay, now understand the industry started off by having opportunity meetings in hotels. Yeah. Okay, and that kind of evolved to having sizzle sessions. Okay, see, all that stuff's antiquated now. You Yeah. know, now we've evolved to Zoom. We're on Zoom right now. Right. Okay, I'll give you a quick example here. In the old days, you'd have a sizzle session, 3 to 12 people come from 3 to 12 different directions, driving 15 minutes to an hour to get there. And then you spend an hour and a half at the sizzle session, and the spouse was home taking care of the children. Now, if you did that more than once a week, you were in trouble with your spouse, okay? But see, now we don't have that problem, because with Zoom, I'll do 1 to 5 sizzle sessions a day. Can you imagine if everybody in your organization only did 1 sizzle session a day on Zoom, and you don't have to go anywhere, okay? And I don't know about what you guys pay for gas in your country, but in California, we're already getting up to $8 a gallon. Woo. So you have a sizzle session, you got to drive there, it takes time. See, we don't have that time anymore to do that, don't need it. You know, because you don't have to go anywhere, you just do it all right. You can imagine, you can build a worldwide business without ever leaving your computer, using Zoom and WhatsApp and Skype. And I mean, it's Yeah. totally awesome. Yeah. So I'd highly encourage you, if you guys want to really explode your business, there's no limit to how many people you can have on the call on Thursday. Yeah. Okay, I'll give you an idea. About 6 months ago, I did a call with 2 of Tony Robbins' translators in Moscow. Tony We had Robbins. 2,000 Russians on the call. Tony Robbins, 2 of Yeah. his translators. We had 2,000 people on the call, so there's no limit, you know, to how many people you guys can have the call. Yeah. And then you can record the call and so forth. So then you can start using that, and you'll have myself working for you, my partner that demonstrates how the app works and so forth, and a couple other people that, like we have a Dr. Steve Hines that's part of the app. He's a retired eye surgeon, Mhm. retired a multimillionaire, got into network marketing, was in it for 30 years. He has the fastest growing organization using our material and training. But if you have a doctor, a dentist, a lawyer, a professional person that listens to this guy talk for like 3 to 4 minutes, they're going to join your business. This guy is really, really good. So Wow. anyway, I would look forward to seeing you guys Thursday. And again, if you have a question, don't be bashful, you know, Yeah. write and ask it, or a testimony, either way. Yeah. And so, you know, my presentation is only going to take about 30 minutes, okay? Yeah. However, we stay on over an hour. It doesn't matter, as long as people want to stick around and Mhm. socialize and share, and it makes it fun. Everybody's having fun building their business. You know, it's Yeah. not like work, you know, it's No, not it's a true. job. Don, before you go, I have one question. We have Go ahead. a project now that in 3 years, we want to, right now, our team is a little bit less than 1,700 people, right? Together. Okay. And we have a vision of reaching 30,000 people in 3 years' time. Now, my question to you is, what is your take on that? Using your system, and what is the average time, according to or based on your experience, that somebody who is brand new, knows nothing about network marketing, joins a network marketing company, learns how to do it the right way, using the system, your system, based on your experience? What is the average when somebody who is dedicated reaches the level of being free financially? I can't answer that question, because see, we started with the app like about a year ago with a company with only 6 employees.
and they have not done a good job for us, okay? So we had to find a new company, which we have found, has 370 employees, and they're in 20 different countries. And in 4 months, we'll have the app up in all the major languages in Europe. We'll have it up in Polish, Italian, German, Italy, Turkish. We already have people working on Chinese, Japanese and stuff. So this is so new, I can't tell you. But when you see my training and how we're doing it, you'll be able to answer that question yourself, because it's not going to take you more than 3 to 5 years. Yeah. You could have Yeah. 1 million people in your down in 3 to 5 years with what you're going to learn. Yeah. One more question, one last question before you, because I know you have another appointment. Um, so let's say without any tools, or just the basic plain application of the technique of your strategy, um, how between 3 to 5 years, what is your advice to young, especially young people who may have a little bit less patience and want to have fast money, maybe in the first 6 months, first 3 months? What is your advice to especially young people who are new in Okay, the industry? what you're doing right now, you're getting to questions that I do in my Zoom training on Thursday. Yeah. But Okay. but I'll go ahead and answer that one for you, but no more Thank you. questions today, because Right. I pretty much hit everything. Mm-hmm. Our advice to a new person getting started is to get a job, Mm-hmm. okay? There isn't a network marketing company in the world where from day one, you can make enough money to pay your mortgage, your car payment, your credit card bills, put food on, you can't do it. It's impossible. Now, you don't have to like the job, because you have a light at the end of the tunnel. Okay, you have a way out. But first of all, the only way you make money in the beginning, right away, is you got to be selling your products. So you can make a few $100s, you can make a little bit of money, but see, when you do that, you're doing nothing to contribute to the foundation, put up the building to make the big money. Because Mm-hmm. everybody you sell to right away, they say, "Oh, I don't like to sell." they, they won't even touch it. So you have no shot at building a big business if you Yeah. start selling. It's just Yeah. not going Yeah. to Yeah. happen. Okay, now there's two exceptions to what I just said. The first one is if your spouse can support you while you're getting started. Mm-hmm. Now, back when I got started, we didn't have Skype and Zoom and WhatsApp and technology. We were just learning. It took time. Mm-hmm. So Nancy, she supported our family for 7 years while I was learning this stuff. Well, see, now it isn't going to take 7 years to get rolling, because we know what to do, and we've got the tools now with the new app, and you understand how that's going to work in the Zoom training. So Right. the other exception would be if you have enough money in the bank to live on for a couple of years, while you're getting the foundation built, Yeah. because you're not making a lot of money while you're doing the foundation. These people out there trying to tell you you're going to get rich in 3 to 6 months, run the other way. It doesn't work. All these people, see, you got to understand, Jordan, this is the biggest industry in the world where the blind are leading the blind. People who don't have a clue how these things work are telling other people how to do it. You can spot them right away. Like if you hear a training program, the person says, well, for a new person, first thing you got to do is make a list of 100 names. Okay, well, that's great if you're in sales. We're not in sales, we're in network marketing. Why do you need 100 names to sponsor one person? Because it starts with one. You sponsor one person. Now it's more important for you to help that person sponsor someone than for you to sponsor another one yourself. And some are telling you, well, you got to go recruit a bunch of people, get started. Wrong. Start with one, start duplicating. And as you're duplicating, you're going to come across another person. And this is all going to be real clear when you hear the Zoom training. You're Mm-hmm. going to absolutely be blown away. And Wow. I tell you what, we've got somebody else doing a training on, it's not in solid yet, but on Saturday. Mm-hmm. Okay. And if the timing works out, your people come to the training on Thursday, if they have people that couldn't make it and so forth, then they might be able to come to the one on Saturday. Be identical. My Yeah. presentation every week. So I do the training on Wednesday and Friday, also the same time and so forth.
only that's translated into Polish. Okay, Thursday is the only one I do in actually English. So you see this and how this works. Yeah, it's going to blow you away. Totally mind-boggling. I'm sure about that. But Wow. hey, I appreciate the opportunity to talk to you guys, and look forward to seeing you on Thank Thursday. you. And like I say, if you have any questions, see, I don't accept any questions while I'm doing my training. And the reason for that is 9 times out of 10, it's kind of like what I was getting to next anyway. And Hmm. if I get interrupted and off track and so forth, what'll take 30 minutes could take an hour. Yeah. Okay. So I just flat out do the training. After the training, stay as long as you want doing the questions and answers. Wow. No, we appreciate you, Mr. Don. I think I'm talking on behalf of all everybody in this call. We have 79 people. We have 80 people tonight. That's I a see it. record. That's we broke the record because I think we never reached 80. So that's a good sign. Mr. Don Failla, it's an honor to have you. We appreciate you a lot. You are a legend in the industry. Everybody knows you who is involved, who is taking this industry seriously. And it is an extremely big honor for us that you made time to be with us, sir. Thank you. I don't know if you want to say a last Well, word before you. I enjoyed being here and thank you for inviting me. And I look forward to seeing you guys on Thursday. Thank you. Thank you. All right. Wow. Bye bye. Bye-bye. Good. Wauw, mensen, dit is een bijzonder moment. Zeker, Sharon weet het. Meneer Don Vaila is... Jullie kunnen hem gaan googlen. Jullie kunnen op YouTube gaan searchen, Mr. Don Vaila. Als je praat over deze industrie, dit vak, een heleboel mensen weten niet wat network marketing is. Het is een vak. Ik heb mijn getuigenis vaker verteld, Sharon en ik. Toen wij ontdekten wat network marketing is, hebben we onze baan in Nederland opgezegd. Oké, misschien niet zo verstandig toen, op basis van wat Mr. Don Vaila net heeft gezegd. Maar goed, we waren zo overtuigd en gelukkig is het goed gekomen. Toch? We verdienden meteen goed genoeg om ons leven, weet je, om ons, ja, om een hele andere lifestyle te hebben. En we hebben er geen spijt van. Niet waar, Sharon? We hebben er absoluut geen spijt van. En ik ga nog ongeveer een half uurtje verder gaan. In lijn met onze avond, onze schema. Ik ben blij dat we zoveel mensen hebben vanavond. Goed zo. Bedankt dat jullie er zijn. Ik ga jullie nog informeren over de speciale sessie training met meneer Don Vaila, met Don Vaila. Maar lieve mensen, om door te gaan in lijn met wat Don Vaila zei. Een heleboel mensen die betrokken zijn met network marketing weten niet wat network marketing is. Daarom nemen we onze tijd, omdat we een vrij jong netwerk zijn. Hier wij nu in Suriname, we zijn een vrij jong netwerk. We hebben nog niet eens 2000 mensen in ons netwerk. Onze target is om 30.000 mensen te bereiken in de komende 3 jaar. Nou, in die 30.000 mensen die we gaan bereiken, en het is helemaal niet moeilijk om dat te doen. Waarom? Omdat wij ons gaan specialiseren. We gaan het doen zoals het hoort. We gaan het doen conform het model, het systeem dat al de succesvolle netwerkmarketers in de wereld hebben toegepast. Oké? En de sleutelwoord is duplicatie. Alles wat we doen dat niet dupliceerbaar is, heeft geen langtermijn overlevingskans. Dus, en je bent nooit volleerd. Ook, je bent nooit volleerd, zeker ik niet, Sharon niet, u niet, wij niet. Het is een industrie waar je blijft groeien. Je blijft werken aan je persoonlijke ontwikkeling. Je blijft, ik ben zo gezegend en wij zijn zo gezegend. We zijn bijzonder gezegend dat we nog dit moment kunnen hebben. Zeker met meneer Don Vaila. Deze man, ik heb video's van hem gezien. Ik heb trainingen van hem gevolgd. Ik heb
presentaties van hem gezien. Ik weet niet of jullie dat doorhebben of als jullie dat begrijpen. Je weet, soms krijg je iets en je weet nog niet eens hoeveel waarde dat ding heeft. Maar deze man praat met multimiljonairs. Hij traint multimiljonairs. Hij heeft net genoemd Tony Robinson. Hij heeft genoemd Eric Ward. Deze man zit samen aan tafel met Robert Kiyosaki. Toch? Dus we praten over de best in onze industrie. Waar wij toegang tot hebben. Toch? We hebben toegang. God heeft ons gezegend dat we toegang hebben tot deze mensen. Het is niet something that is far of, ver van onze bed. Maar network marketing, lieve mensen, dat vak is het vak van duplicatie. En meestal als wij het moeilijk maken, dan pas wordt het moeilijk. Als we het simpel houden, dan blijft het simpel. De vaardigheid die wij vandaag behandelen, dat aan de beurt is vaardigheid nummer 5. Heb ik dat goed? Vaardigheid nummer 5 is wat we vandaag gaan behandelen. Maar ik ga het een beetje omgooien, of tenminste een beetje afstemmen op wat het was voor mij ook weer goed om een refresh te krijgen. Want ik heb dat boek, ik heb de boeken van Don Failla en ik las dat boek vandaag. Eigenlijk vanochtend dacht ik, hey, laat me contact met hem maken. Laat me een app sturen, want ik heb lang geen contact met hem gehad. En jammer genoeg, ik wist me te vertellen, mevrouw Nancy Failla is overleden. Dat is een vrouw, ze deden deze business altijd samen, man en vrouw. Zij is overleden, dus hij doet het nu nog dan verder alleen. Maar ik vroeg hem, maar waarom stop je niet? Je bent al zo oud, je hebt al zoveel gedaan. Hij zegt, Gordon, het is mijn lifestyle. Hij zegt, het is mijn lifestyle. Wat ga ik doen als ik hier moet stoppen? Wat ga ik doen? Zeg, het is echt een lifestyle voor je. Hè? Je hebt gewoon plezier in wat je doet. En lieve mensen, het moment dat je geld kan verdienen. Ja, zijn boeken, wij kunnen aan zijn boeken komen. Er is ook een Nederlandse vertaling. Maar ik persoonlijk, ik vind die Engelse vertaling sterker. Hoor. Dus iedereen die dat boek van hem wil hebben, stuur me een app. Ik denk dat we het gewoon ook gaan zetten in onze Spaces store. We gaan het zetten in Spaces. Want ik heb zelf ook de boeken van hem. Ik heb één boek gewoon een hardcopy. En ik heb de digitale boeken ook gekocht. Maar ik weet, sommige mensen houden echt van hun hardcopy. Ik ook. Dus we gaan de boeken ook beschikbaar hebben. Dat is dat is eigenlijk de handleiding om te weten hoe je network marketing doet. Oké? Dus we zijn in de industrie van duplicatie. Je moet steeds beter worden in het dupliceren van wat werkt. Dupliceren van wat werkt. Als je dat onder de knie krijgt, dan is het een kwestie van tijd. Het is niet een kwestie van als, het is een kwestie van wanneer bereik je dat niveau. En ik heb vaker met jullie gedeeld. Je hoeft niet te gaan denken van ik moet miljoenen maken. Begin met aan passief inkomen, dus aan commissie te verdienen, eenmaal, dus evenveel als jouw vaste lasten. Maak dat je eerste stap. Zet dat als target. Dus iedereen hier zo hoort te weten wat zijn mijn vaste lasten. Zodat je weet, oké, welk bedrag is mijn eerste target. Terwijl je nog je baan hebt, terwijl je nog misschien je andere dingen doet, maar dan bouw je je business op basis van een concreet bedrag. Een concreet doel. Wanneer je dat niveau hebt bereikt, dan doe je dit. Ik wil nu 2 maal mijn vaste lasten verdienen per maand. Dit is dan per maand. Lieve mensen, als jouw vaste lasten, dan heb ik het over niet gewoon alleen maar schulden betalen, rekeningen betalen. Ik heb het ook over 1 keer of een paar keer per jaar ook op vakantie kunnen gaan. Snap je? Kunnen doen wat je wil, wanneer je wil, hoe je wil, waar je wil, met wie je wil. Dan, dat is leven. Dan ga je ervoor. En uiteindelijk, het moment dat je die 2 maal hebt bereikt, ga je voor 3 maal jouw vaste lasten. Wanneer je 3 maal jouw vaste lasten verdient aan passief inkomen. Ik heb het over passief.
passief inkomen. Lieve mensen, dan ben je eigenlijk, dit is een levensstijl die veel mensen niet hebben, durven te dromen te hebben. Maar dit is precies wat wij aan te bieden hebben. Dit is precies wat wij aan te bieden hebben. En het mooie ervan is, wanneer je dit snapt, dan is het enige wat je nodig hebt, een company en een product waarop jij kan vertrouwen. Nou, hier wil ik even nog de aandacht aan schenken. Er zijn zoveel network marketing companies, ook in Suriname, en er zijn een heleboel concepten die network marketing gebruiken. Maar de vraag is vaak, kun je met volle vertrouwen dat product of de company aanbevelen aan al je familieleden, al je kostbare, al je dierbare mensen? Dat is een belangrijke vraag. De tweede vraag, het tweede punt dat een krachtig punt is van ons product is, ja, het is een heel simpel product. Mensen gebruiken het dagelijks. Maar we zitten qua prijs lager dan de concurrenten. Dus je weet één, je kan vertrouwen op de company, je kan vertrouwen op het product en je kan voordelen aanbieden aan mensen. Je weet dat het product mensen niet teleur gaat stellen. Wie kan dat beamen? Zet een 10 voor me in de chat, als je het met me eens bent. Je zet een 10 voor me in de chat. Je kan rustig slapen. Als je een product hebt verkocht voor iemand, je krijgt 10 van de 10 keren een reactie. Hé, Asan is weer sweetie. Ik ben blij met mijn aankoop. De prijs is goed, de kwaliteit is goed. Je kan rustig bouwen. Wat je nu moet begrijpen, wat de vaardigheid die je nu moet ontwikkelen, is de vaardigheid van netwerkmarketing, duplicatie. Laat me een sneak peek geven. Vandaag is een beetje een speciale editie. Maar dan Failla herinnerde me ook weer eraan. Vanmorgen hadden we een lang gesprek. Het was bij hem heel vroeg in de ochtend. 5 uur volgens mij in de ochtend was het bij hem. Het was hier 9 uur 's morgens. We hebben 4 uur verschil, want hij zit in Californië. En ik ben zo verkwikt om echt mijn oude mentor, mijn oude coach weer, weet je, een gesprek met hem te voeren. En don't worry, ik ga jullie alles leren wat hij mij leert. En by the way, ik heb jullie al rechtstreeks in contact gebracht. Dus donderdag krijgen jullie rechtstreeks toegang ook naar zijn training. Je mag hem ook toevoegen op Facebook, because, you know, weet je, het is een open industrie. Alright? Er is geen favoritisme in deze industrie. Oké? Maar wat ik weer krachtig vond, wat hij met me deelde vanmorgen, en dat wil ik jullie niet onthouden. Ik wil jullie het alvast meegeven. Hij zei me iets en ik zei tegen Shara, ai boy, zo zie je, je moet een mentor hebben. Als jij mensen mentort, jij moet ook een mentor hebben, weet je, die je zo nu en dan weer scherp maakt, scherp houdt. Dan Failla heeft me iets gezegd vanmorgen en het heeft me weer herinnerd aan de kracht van onze industrie. Hij zegt, Gordon, hij heeft het ook even aangehaald, zo net. Hij zegt, je moet in staat zijn binnen 10 minuten. 10 minuten in totaal. Moet je in staat zijn te kunnen weten of iemand wel of niet geschikt is om in jouw organisatie, in jouw business opportunity, in jouw company te komen en jou te joinen. En dat ga je niet ontdekken door de persoon alles te vertellen over jouw product of over jouw bedrijf. Nee. Wat wij eigenlijk aanbieden is lifestyle. Dat is wat we verkopen. Dat is eigenlijk wat we aanbieden. Dat is eigenlijk wat je wil ontdekken. Zijn er mensen die op zoek zijn naar lifestyle? Zijn er mensen die hun leven weer in handen willen nemen qua geld en qua tijd? Waarom? De meeste mensen die je dagelijks tegenkomt, lieve mensen, hebben een tekort aan een van deze twee dingen of aan beide. Sommige mensen hebben een goede baan, maar hebben daar weinig tijd, vooral jonge mensen.
Sommige mensen hebben genoeg geld, weinig tijd. Sommige mensen die het niet hebben gemaakt, maar dan boven de 50, boven de 55 zijn, maar het financieel niet stabiel zijn, hebben dan misschien wel meer tijd over, maar dan te weinig geld. Dus dat is onze markt. Onze markt, onze doelgroep zijn de mensen die of te weinig geld hebben, of te weinig tijd hebben, of geen van beide hebben. Ze hebben een drukke baan die onderbetaald is en ze kunnen geen gezonde lifestyle op nahouden. Op het moment dat je dat begrijpt, verandert jouw manier van praten. Hoe? Je kan met 10 mensen per dag praten. 10 minuten maar besteden. 10 minuten maar besteden, met 10 mensen per dag praten. Wat is de inhoud van jouw gesprek? Jouw inhoud van je gesprek is heel simpel. Ik heb eigenlijk al een aantal zinnen behandeld met u. Maar laat me u deze vraag stellen. Stel als u vanavond of morgen met uw beste vriend of vriendin dit gesprek aangaat en jouw beste vriend of vriendin vraagt: ken je het verschil tussen passief en actief inkomen? Je zal versteld staan dat veel mensen niet eens weten wat het verschil is tussen actief en passief inkomen. De tweede vraag die je kan stellen, want dat is deze business. Als je vragen weet te stellen en weet te luisteren naar mensen, kan je heel succesvol worden. Zal je heel succesvol worden in deze industrie. Ga belangrijke inhoudelijke gesprekken aan met mensen door ze belangrijke inhoudelijke vragen te stellen. Stel minstens 1 persoon vandaag of morgen de vraag: hoe zou je het vinden om passief inkomen te verdienen dat jouw vaste lasten dekt? Als de persoon ja zegt, luister goed, is jouw volgende vraag: hoe zou je het vinden als ik je introduceer aan een systeem die jou kan helpen om dat te realiseren? Dus je hebt 2 ja's nodig. Eentje op je vraag: hoe zou je het vinden om genoeg passief inkomen te verdienen, zodanig dat je je vaste lasten dekt? Eerste vraag. Is een voorbeeld, hè? Tweede vraag. Als die persoon daarop zegt: ik wil niets weten daarover, dan ben je klaar. Is het niet de persoon die je überhaupt wil in je team? Snapt iedereen dat? Geef me een 12 in de chat. Als je iemand de vraag stelt: hey, laten we even een inhoudelijk gesprek voeren. Hoe zou je het vinden als je aan passief inkomen minimaal evenveel zou verdienen maandelijks om jouw vaste lasten te dekken? Is dat iets dat jou interesseert? Als die persoon zegt nee, dan weet je al genoeg. Spend niet te veel tijd met zo iemand, want anders ga je ook zo worden. Hallo, zijn het met me eens? Maar als je als antwoord ja krijgt, is jouw tweede vraag: hoe zou je het vinden als ik je introduceer aan een systeem dat ons in de gelegenheid stelt om dit te realiseren? Zou je willen luisteren? That's all. Je hebt deze 2 ja's nodig. Vindt u dit niet powerful? Geef me 30 in de chat. Het is een kort gesprek. Regeer je aan elkaar. Sharon, Kieran, Mahin. Het is een kort gesprek, simpel. Je praat nog niet eens over parfum. Je hebt nog niet gesproken over FM. Je praat over levensvragen. En als de persoon zegt: ja, natuurlijk, dan eindig je het gesprek en dan maak je de afspraak dat jouw upline, of het nou Gordon is, Sharon, Regilia, Mahin, Amilcar, Sandrine, jouw upline gaat dan de company uitleggen aan de persoon. Echter heeft dan Failla me vanmorgen wel herinnerd aan 1 belangrijke stap die ik toch een paar keer heb overgeslagen. Voordat je die persoon brengt in de call voor jouw company, stuur de eerste 4 hoofdstukken van dat boek, de 45-second presentation, de 45 seconden presentatie. Want die 4 hoofdstukken leggen de industrie van netwerkmarketing het beste uit. Ik heb vele boeken gelezen. Geen enkel boek legt het zo goed uit als
de 45 seconden presentatie. Mag ik weten wie hier in deze call de PDF-file al heeft ontvangen, of laat me het anders stellen. Wie heeft de PDF-file nog niet in bezit met de 45 seconden presentatie? Zet een 45 voor me in de chat als je het nog niet hebt. Die ga je gratis krijgen van ons vanavond. Gratis. Sommigen van jullie hebben het al gehad van me. Het is een PDF-file met de eerste 4 hoofdstukken, 13 pagina's. Ik heb dat boek gelezen, ik heb het geklokt. Je bent letterlijk binnen 30 minuten klaar als je aan één stuk doorleest. 30 minuten van je tijd, lieve mensen. De meeste van ons zijn 4, 5, 6, 10 jaar naar school gegaan om te leren werken voor een baas. Om een 3000 of een 4000 SRD te verdienen. Ik druk u op het hart. Lees deze 4 hoofdstukken van dat boek. Als het kan vanavond nog. Ik ga het sturen. We gaan het distribueren door de broadcast, door de leiders. Iedereen die dat boek nog niet heeft, zet een 45 voor me in de chat. Het is de handleiding van onze industrie. Wanneer je deze 2 vragen hebt gesteld aan iemand die je kent. Hey, hoe zou je het vinden om aan passief inkomen evenveel te verdienen als jouw vaste last? Je kan creatief zijn. Hoe meer je dit doet, dit is een vaardigheid. Je kan die vraag ook anders stellen. Hey, als jij je werktijd, je slaaptijd, je reistijd, alle tijd die je besteedt om te zorgen dat jouw gezin, jouw leven in stand wordt gehouden op dit moment. Werken 8 uur tot 10 uur. Slapen misschien 6 uur. Reistijd 2 uur bij elkaar. Als je al die uren optelt, hoeveel tijd heb je over om een beetje te relaxen, een sport te doen, een hobby te doen? De meeste mensen niets. Oké. Daartegenover, hoeveel verdien je nu per maand? Kan je vrij leven? Nee. Oké. Zou je interesse hebben als ik je introduceer aan een systeem, aan een industrie, die jou de gelegenheid geeft om hieruit te komen? Om uit deze red race te komen, om uit deze vicieuze cirkel te komen. Zou je daarnaar willen luisteren? Ja, oké. Ik ga je een document sturen. Het duurt 30 minuten om het te lezen. Als die persoon dat boek leest, dan weet je, je hebt een serieuze kandidaat. Ja of ja? Wat is jullie mening? Als je dit stuurt naar iemand, nadat je deze persoon deze 2 belangrijke vragen hebt gesteld, en die persoon leest dat boek wel, dan is het al een sein, het is al een teken dat je een potentiële kandidaat hebt, iemand die de business serieus gaat nemen. Lees de persoon dat ding niet, bijna kan je die persoon al in een categorie zetten van, ik zie wel. Maar die persoon verdient niet veel tijd van jou. Lieve mensen, wanneer je dit zo aanpakt, dan hoef je niet je hele company uit te leggen, marketingplan uit te leggen. Nee, je bent aan het filteren. Op het moment dat deze persoon dat boek heeft gelezen en bij je komt en zegt, hey, ik vind het interessant, vertel me meer. Dan pas ga je die persoon jouw company wijzen. Jouw informatie over jouw company wijzen. Toen Don Failla me dit hieraan herinnerde vanmorgen, dacht ik, wauw, dit is powerful. Hij zei, dit is het beproefsysteem. Dit werkt. Zien jullie dat in? Wie ziet dat in? Suma ik catch a revelation. Waardoor je die persoon nog niets hebt verteld over je auto. Je leert die persoon eens rijden. Hoe leert die persoon rijden? Door dat boek te lezen. Dan pas wijs ik je mijn auto. En wat is mijn auto? FM World. Maar wat is een rijbewijs? Dat boek van Don Failla, dat systeem. Je moet netwerkmarketing kennen. Je moet weten wat netwerkmarketing inhoudt. Moet je vanaf het begin een pro zijn, het beste van de wereld? Hoeft niet. Het mooie ervan is, je moet begrijpen wat het inhoudt en je moet beginnen. Je moet starten. Want ik zeg, een vaardigheid leer je door het in praktijk te zetten. Laat me netjes schrijven. Laat me alles even snel op een rij zetten. Laat me die stappen even snel op een rij zetten. Want ik ben zelf zo vernieuwd enthousiast, dat ik denk, wat een geweldige industrie zitten we. Zijn er mensen
die dezelfde mening met me delen. Dat wanneer, als je dit snapt, als je snapt hoe je dit moet doen en geduld hebt, je moet niet denken van, hey, I'm gonna get rich quick scheme. Het is geen get rich quick scheme. Maar het is beter dan een baan. Zijn er mensen hier die het eens met me zijn, die dezelfde mening met me delen dat dit een geweldig vak is? Dit is een geweldige industrie. Dus wat zijn de stappen? Stap 1 is die 45 seconden. Dat 45 seconden gesprek. En wat is dat 45 seconden gesprek? Dat is stap 1. Toch? Vandaag is special edition dames en heren. Special edition. Vandaag is een beetje anders. Maar wat ik u geef is wat je nodig hebt. 45 seconden kan bestaan uit 2 vragen. Eerste vraag, je kan de vraag stellen. Weet je, heb je ooit over nagedacht over actief en passief inkomen? Wat is passief inkomen? Mino Sabi. Oké, luister wat ik heb begrepen wat passief inkomen is. Passief inkomen, dus je eerste vraag, hè? Eerste vraag. Passief inkomen is wanneer je passief maandelijkse cashflow hebt, dat minimaal gelijk is aan jouw maandelijkse vaste lasten. Dus bijna, bij wijze van spreken, ook al ga je niet naar het werk, maar je hebt een inkomstenbron die jouw vaste lasten dekt. Zou je dat interessant vinden? Als die persoon zegt ja, ga je naar vraag 2. Tweede vraag. Zou je het interessant vinden om te kijken naar een systeem, een industrie die ons in de gelegenheid kan stellen om dit te realiseren? Als die persoon zegt ja, dan ga je naar de tweede stap. Dat boek of PDF-file. Dan zeg je, ik ga je een PDF-file sturen. Het duurt 30 minuten, het kost 30 minuten om het te lezen, maar ik geef je een dag. Ik stuur het naar je toe, lees het en morgen doe ik follow-up met je en dan ga ik je meer informatie geven. Als de persoon hier zo nee zegt, dan weet je al van tevoren, oké, het is niet iemand die wil lezen. Dat wil zeggen, deze persoon is niet bereid nieuwe dingen te leren. Dat wil zeggen, deze persoon wil blijven draaien in diezelfde vicieuze cirkel waar hij of zij al is. Want om te groeien naar een next level moet je nieuwe informatie krijgen. Wie is het met me eens? Om naar een next level in je leven te gaan, kan je niet met dezelfde informatie van gisteren blijven leven. Als je gelovig bent of christen bent, want voorganger botaki, je kan draaien, je kan Guatemala op basis van openbaring voor SD. No, je hebt een verse openbaring voor mijn Libi, een vers Libi. Amen. Dus je moet een groeimentaliteit hebben. Sharon zou zeggen, niet een fixed mindset, een groeimindset. Je moet openstaan om nieuwe dingen te leren. En bereid zijn om verkeerde dingen te verleren, af te leren. Je moet kunnen afleren en kunnen aanleren. Dus if one smataki. Ja, je kan ook inderdaad, we hebben heel veel, het is ook audioboek. Iemand zet een goede opmerking, maar wat als iemand het liefst leert door te luisteren? Ah, goed zo. Yes, goed zo. Je kan, dat boek is ook een audiofile, gratis, online, YouTube. Voor de mensen die niet willen lezen of niet graag lezen, audio is ook beschikbaar. We leven in een moderne tijd. Toch? Ik hou van mijn lezen, ik hou van audio, maar ik hou van mijn lezen. Maar anyhow, je hebt in audio nog mooier weer. Bedankt, degene die dat heeft gezet. Dus als die persoon zegt, ja, je kan dat audioboek, volgens mij is het ook ongeveer 30 minuten. Volgens mij korter dan 30 minuten zelf, dat audioboek. Ik ga die ook zoeken en ik ga het ook delen met jullie. Wanneer je een kandidaat hebt die deze 2 stappen heeft volbracht met jou, dan ga je hem jouw auto wijzen. En wat is jouw auto? De FM World Opportunity. Want dan gaat hij nu ontdekken dat we een product hebben dat kwalitatief goed is. Dus het is makkelijk om dat product zelf te gebruiken. En een netwerk te bouwen van gebruikers. Dat is de basis. Dat is eigenlijk de business in zijn originele en zijn pure vorm. Is om netwerken te gaan leren bouwen. En inderdaad, er komt mensenkennis bij. Dat zijn dingen die je, terwijl je bezig bent, ga je dat leren. Je ontdekt dat verschillende smaden. Je weet toch? Maar dit is de basis. Is er iemand die
iets hieraan heeft vanavond, die iets leert vanavond. Ik ben zo, ik ben zo weet je, weer, ik ben altijd gemotiveerd, maar vanmorgen had ik een heel goed gesprek, een lang gesprek met Don Failla en ik denk, wow, het is goed om met de legends om te gaan. Kijk nou, Don Failla is een multimiljonair. Ik weet niet of jullie dat weten, maar hij is een multimiljonair. En midden loopt om naar een multimiljonair. Ik hou ervan, waarom? Ik leer van ze. Ik leer van ze. Ja toch? Ik leer van ze. Dus dit is wat je doet. Op het moment dat je iemand door dit proces hebt gebracht, heb je een businesspartner. En wat is de volgende stap? Dupliceren. Die persoon leren om hetzelfde te doen. Dupliceren. Dit is zo simpel dat wij het moeilijk moeten maken om het moeilijk te laten worden. Dus in principe, je kijkt uit naar mensen die iets willen in het leven, die vooruit willen gaan in het leven. Dat doe je met deze stappen. Je zoekt die ja, je zoekt die ja, je zoekt die ja. Als iemand tot stap 2 gaat met je en niet verder wil gaan, dan is het ook oké. De persoon wil niet lezen of de persoon wil niet. Als iemand als antwoord heeft op vraag 1, nee, ik ben niet geïnteresseerd in passief inkomen, want ik wil blijven in mijn misère, ik wil blijven bij een baan waar ik me niet happy voel, waar ik onderbetaald ben, ik wil zo blijven in het leven, dan kan je ook niets eraan doen. Inderdaad, bij stap 3 is het je upline die de informatie gaat geven over je bedrijf. Dus niet jijzelf, zoals ik heb getraind in de voorgaande trainingen. De business opportunity ga jij niet zelf aanbieden, want dat is niet dupliceerbaar. De persoon gaat denken, om te doen wat jij doet, moet ik ook alles weten. Nee, terwijl als je je upline dit laat doen, denkt de persoon ook, hey, dit kan ik ook. Als ik ook iemand heb en mijn upline gaat die informatie delen met mijn business, let's go, let's partner. Dit is het mooie van deze business. Ik zie dat mensen opletten. Ik ben blij. Iemand let op. Ik zie mooie opmerkingen in de chat. Ik ben bijzonder blij daarover. Je upline gaat die FM World Opportunity, die vehicle, die auto, gaat jouw upline vertellen aan jouw persoon. En dan hier komt het. Hier komt het. Stel dat je 1 persoon hebt die door dit heel traject is gegaan. Een persoon van goede kwaliteit, in die zin iemand die dedicated, die weet waarmee hij of zij bezig is, die weet waar hij of zij voor wil gaan, die het ziet. Als je 1 persoon hebt en het zou je, laat me zeggen, 6 maanden duren, ik ga het even projecteren, 6 maanden duren voordat je in totaal 5 personen hebt die op dit niveau zijn met jou. Hoe kan zou het je 6 maanden duren? En het zou je dan daarna nog een 6 maanden duren om deze mensen echt te dupliceren. En het zou je daarna weer 6 maanden duren om die 25 echt te dupliceren. En het zou je daarna weer 6 maanden duren om die 125 mensen echt te dupliceren. Ja, op hoeveel zitten we al? 2 jaar, no? 4 keer 6. 2 jaar. Ik geef een voorbeeld. 780 mensen in je team. Je hebt pas succesvol gedupliceerd als je 1, 2, 3 levels diep hebt gebouwd. Yes, van Brussel, inderdaad. De derde stap is dus de persoon in contact brengen met je upline. Exactly. Perfecto. Inderdaad ook. En je kan jezelf pas een sponsor noemen als die personen die je op je eerste lijn hebt, tweede level hebben gebouwd, derde level hebben gebouwd en jij hebt ze geholpen daarin. Dan pas kan jij praten over, ik heb een netwerk. Ik praat niet over gewoon volume, aantal leden en dergelijke, maar echt mensen die je hebt gedupliceerd volgens de structuur, volgens dit systeem. En als dat bijvoorbeeld op dit moment niet het geval is, don't worry.
Don't worry about it. Het mooie van deze business, je kan anytime verversen, je kan anytime opnieuw beginnen, je kan anytime corrigeren, je kan anytime verbeteren. Je bent niet in dienst van niemand. Jij bouwt je eigen business en je bent in een leertraject. Aldoende leer je. Je bent nooit volleerd, je blijft leren. Nou, misschien weer sharen. Is er iemand die wat leert vanavond? Is er iemand die wat leert vanavond? Is somebody learning something tonight? Dus wanneer je je businesspartner eerst netwerkmarketing hebt leren ontdekken, hebt leren begrijpen, en geloof me, 9 van de 10 mensen die de eerste 4 hoofdstukken van dat boek lezen, willen dat hele boek uitlezen. Dat wordt dan je handleiding. Het wordt je handleiding. Dit is een vak. Dit is een industrie. Tweede ding wat dan Failla me vanmorgen, waarover we vanmorgen hadden, dat mij ook heeft gezegend. Hij zei, de meeste mensen denken dat ze mensen moeten kennen om deze business te kunnen doen. Wie hier heeft dat argument zelf ook gehoord of misschien ook zelf gehad? Van ja, de mensen die ik ken zijn niet geïnteresseerd of de mensen die ik ken zijn niet, weet je? Wie hier zo heeft dit argument al gehoord of misschien heb je ook zelf hetzelfde argument gehad? Zet nummer 50 voor me in de chat. Een beetje, zet 50 voor me in de chat als je dat al hebt gehoord daar. Van ja, minus abisma en dergelijke. Boy, hey. Dan Failla heeft me een powerful ding vanmorgen gezegd, toen we aan het communiceren waren. Hij zei, mensen die dat zeggen, moeten nog, laat me het zo zeggen, hebben nog niet alles begrepen. Ik zei hem, vertel dan, vertel. Want natuurlijk, je sabi. Met takami. Praat tot me. Ik ga gewoon even in mijn vrije taal praten met jullie. Natuurlijk, mijn tak zo. Maar ik dacht bij mezelf, oké, speed kom. Je weet toch? Hij zegt gewoon, kijk nou. Ook al zou je een nieuw persoon leren kennen, waar dan ook. Bij Telesuur, bij de SWM, op Facebook, of op een feestje, op een kantoor, ergens, hoe dan ook. Wat je moet leren is, je moet de simpele introductiezinnen onthouden. Stel iemand de vraag, hi, mijn naam is Gordon. Wat doe je in het dagelijks leven? Wat doe jij? Dus je kan gewoon in de rij met iemand staan en je kan praten over het weer en je kan het gesprek zodanig strategisch begeleiden dat je de vraag kan stellen, maar waar zit jij? Wat doe jij? Weet je, waarmee ben je bezig? En de persoon gaat beginnen te praten, gaat beginnen te vertellen wat hij of zij doet. Het moment dat je een vraag hebt gesteld van wat doe je voor een living, ga je al richting en hoe zit het? Ervaar je dat het geeft het, betaalt het? Is het financieel lucratief? Vind je dat je financieel leven stabiel is? Als de persoon zegt ja, dat kan je de tweede vraag stellen. En hoe zit het met tijd? Is het druk? Moet je heel veel tijd? Stop je er heel veel tijd in? Heb je vrije tijd? Hoe zit het met je vrije tijd? Als die persoon zegt, het is goed betaald wat ik doe, maar inderdaad, ik heb weinig vrije tijd. Daar heb je ingang. Wat als ik je een systeem laat zien die jou in staat stelt om zowel geld als tijd te verdienen in je leven, zodat je op termijn komt op het punt dat je kan genieten van je leven. Zou je daarvoor interesse hebben? Als die persoon zegt ja, afspraak maken met je upline voor een one-on-one of een 2-tegen-1 call. Two-way call zeggen ze dat. Als die persoon zegt nee, I want to stay how I am, next. Kortom, als je dit ontwikkelt, vroeg of laat, zal je iemand tegenkomen die zegt, hey, ik wil weten wat jij te vertellen hebt. Zijn jullie het met me eens? Geef me 50 in de chat als je het met me eens bent. Vroeg of laat ga je iemand tegenkomen die wel interesse heeft om meer geld te verdienen en meer tijd te verdienen in het leven. Kan niet anders. Dus het is een mindset.
Het is een mindset. It's a kwestie van mindset. Yes? Nou, ik ben super enthousiast over onze industrie. Ik heb vernieuwde energie. Ik heb vernieuwde passie. En ik moet je eerlijk zeggen, wat ik geweldig vind van onze company. Niet om wat, maar we hebben een company waar we wel trots op kunnen zijn. We kunnen trots zijn op de kwaliteit van ons product. We kunnen trots zijn op de betrouwbaarheid van ons product. Ik heb vaker tegen Sharon gezegd, wat Sammy voor FM wilt, ik kan met mijn geheel hart mensen erin brengen, zonder dat ik wakker hoef te schrikken 's avonds. Sommigen van jullie weten precies wat ik bedoel. Toch? Ik kan gewoon mijn familie erin brengen. Ik kan mijn kennis en mijn vrienden erin brengen. Degene die netwerkmarketing willen begrijpen en willen ontdekken en willen toepassen in hun leven. Dat vind ik geweldig van deze business. En het is een consumable die we hoe dan ook gebruiken en nodig hebben in het leven. Het is een consumable. Snap je? Dus het is, eigenlijk, Sharon zei het mooi vandaag. In principe bouwen we een familie van terugkerende klanten. En misschien als ik dit nog kan delen voordat ik de call ga sluiten. Want ik ga je vanavond niet te lang houden. Ik ga het niet te lang maken. Ik wil nog iets met jullie delen, daarover kort praten en dan gaan we het daarbij laten voor vanavond. Even kijken wat dat ding is. Where is it? Even snel zoeken hoor. Mijn lieve vrouw Sharon weet wat die dingen zijn. Sharon, ik zoek naar die 2025 vision. 30,000 by 2025. Our vision, our strategy. Our strategy. Als iedereen hier in deze call, luister goed. Als iedereen hier in deze call, ja, help me. Als iedereen hier in deze call, dus jij gaat me even helpen. Dat is ook een zo'n man. All right. Als iedereen hier in deze call bereid is om dit samen te zien met ons. Als iedereen in deze call vanaf vandaag bijvoorbeeld met meer focus en dedication echt pure network marketing gaat toepassen. Als iedereen hier in deze call dat PDF of is het die file, PDF-file gaat lezen en wat meer inzicht krijgt in de praktijk, in de praktiseren van network marketing, ga even een berekening maken. Als alle 70 mensen hier zo 10 mensen sponsoren in de komende 6 maanden, 10 mensen sponsoren eerste level, of tweede level, of derde level, waar je ook bent, dan komen er 700 mensen erbij. Als iedereen hier zo in staat is om 3 levels diep te gaan bouwen dan, met deze 10 mensen, komen er 700 maal 10, is het 7000 mensen erbij op de tweede level. Als wij het verhaal en ons systeem consistent blijven toepassen, als wij de kwaliteit van ons systeem niet veranderen, maar alleen maar blijven verbeteren en toepassen, duplicatie. Duplicatie is het heilig woord in dit geval. En alle 7000 mensen naar 10 gaan, komen we al op 70.000. Daarbij worst case scenario hebben we die 30.000 zeker bereikt. What's in it for you? Misschien denk je, maar Gordon, maar wat als iedereen dit ding gaat doen? Dat is juist wat we willen. Dat is juist wat we gaan doen. Met of zonder u. Dus
het beste wat je kan doen is to position yourself en toepassen wat network marketing is, zodat je een distributielijn bouwt die zelf zijn producten kan kopen en jij verdient je maandelijkse commissie in euro's van FM World. Dat is de long-term vision. Want weet je wat kan gebeuren? Als jij niet MLM toepast, heb je kans dat één, klanten van jou ooit gaan horen wat MLM is met FM en gaan joinen als member. Dus je moet die afweging maken voor jezelf. Wil ik voor mijn long-term passive income, wil ik dat gebouw bouwen? Maar dat komt voor in dat boek. Wil je je fundament goed leggen, dan is er misschien in het begin zichtbaar nog geen hoge verdiensten, zodat je een hoog gebouw kan bouwen met netwerkmarketing. Lieve mensen, ik ga deze flyer gaan sharen. Dit is onze vision. Vertel het, deel het op een strategische manier en dat is door die 3 stappen. Stel de juiste vragen, de juiste 2 vragen, 3 vragen. Je kan ook zelf creatief worden daarin, maar je snapt de gedachte erachter. Wat je wil, is je wil mensen de vraag stellen of ze wel nadenken over hun lifestyle, hun levensstijl. Financieel en in tijd en eigenlijk ook gezondheid. Geld, tijd en health. Enough money, enough time, enough health to enjoy life. Dat is wat we promoten. En hoe? We hebben een industrie. We hebben een systeem dat beproefd is. We hebben een industrie die de meeste miljonairs heeft gemaakt op deze planeet. Period. Het is een beproefde industrie. Is het geschikt voor ieder? Ik denk het niet. Niet iedereen wil en gaat dit succesvol doen. Maar wat we willen de mensen ontdekken die het wel willen. En die het wel gaan doen. En die het wel kunnen. Die het erg genoeg willen om het te doen. Omdat het bewezen is dat het werkt. Omdat het bewezen is dat het werkt. En mijn gebed en mijn verlangen is dat alle 80 mensen die in deze call zijn, nu 70 mensen, alle 70 mensen die in deze call zijn, de fundamentele mensen worden die 30.000 mensen gaan bereiken. Mijn gebed en mijn verlangen is dat alle 80, nu zijn er 70 mensen, die in deze call zijn, dat jullie aan het fundament zijn van de 30.000 plus, want we aimen voor de komende 3 jaar voor 30.000 mensen. Mijn verlangen is dat jullie de mensen gaan zijn die aan het fundament zitten van de 30.000 mensen die wij gaan bereiken met dit geweldig model en dit concept. En dan kan je zelf dromen, zelf gaan visualiseren hoe het jouw leven gaat veranderen. Lieve mensen, als via jullie 30.000 mensen in de komende 3 jaar komen en klant worden van FM, gebruiker, een familie van gebruikers. Een familie van gebruikers. Je moet jezelf zien als een distributeur die landelijk een distributie gaat bouwen. Als 30.000 mensen via jou kennis maken met de kwaliteit van dit product. En het is geregistreerd, want je bent in de database van FM Benelux. Dus alles is geconnect aan jou. Just think about hoe het jouw leven van jou, van jouw man, van jouw vrouw, van jouw kinderen gaat impacten als je op een 2.000, 3.000 euro komt per maand. Als je op een 2.000, 3.000 euro komt per maand. Just think about it. Is het wel de moeite waard om 3 jaar dedicated met ons te werken aan dit project? Maak die kostenberekening voor jezelf. Really think about it. Wat vraagt het van je? Wat kost het je? 1, het kost je geen geld. Je hoeft niet te investeren. Wat het je kost, is jouw motivatie. Jouw willingness om te leren en jouw consistentie, jouw discipline, jouw consistentie en dat je beter wordt in dit vak. Dat je open staat om te lezen, jezelf te ontwikkelen. Dat je open staat om jezelf steeds te overtreffen. Je hoeft met niemand anders te concurreren dan met jezelf. Om steeds de betere versie van jezelf te worden. Jezelf steeds te overstijgen. Jezelf steeds te verbeteren. Te corrigeren. Te groeien. Hou het 3 jaar van.
Hou het 3 jaar vol, lieve mensen. Hou het 3 jaar vol. Als u dit ziet, als u dit samen met mij ziet, if you see what I see, typ 30.000 voor me in de chat. Als jij deel gaat zijn van, als jij die bijdrage gaat leveren, als een deel van die 30.000 via jou gaan komen, zet 30.000 voor me in de chat. Als je dat ziet voor jezelf. Want daar begint het. Als je het niet ziet, gaat het niet gebeuren. Het gaat alleen gebeuren voor mensen die het zien. Met je ogen dicht. Als je ogen dicht maakt en je ziet die 3, die 5 mensen al die jij gaat dupliceren. Met wie jij gaat werken en je gaat ze precies leren wat jij hebt geleerd. Die 5 mensen gaan 25 worden. Je gaat door met ze werken, want dan zit je pas op je tweede niveau diep. Je gaat met die 25 doorwerken en je ziet die 125 op je derde niveau. Je werkt nog verder. Je gaat niet slabakken. Je gaat door totdat die 125 gaat naar 6 zoveel. Je gaat door. Hoe groter, jij bepaalt eigenlijk jouw aandeel in dit bedrijf. Je wordt in principe aandeelhouder van dit bedrijf. Als je het ziet met mij, zet 30.000 voor mij in de chat. Als je het ziet. Ik kan je bijvoorbeeld zeggen, als je het niet ziet, gaat het niet gebeuren. Het gaat alleen gebeuren als je het ziet. Je gaat uit je comfortzone moeten gaan. Je gaat jezelf stretchen. Maar het geweldige is, je gaat alleen met jezelf hoeven te concurreren met niemand anders. Want jij gaat jouw eigen tempo bepalen. Jij gaat jouw eigen discipline bepalen. Jij gaat jouw eigen consistentie bepalen. Jij bepaalt jouw eigen visie, waar je naartoe gaat. En hoe deze vehicle, dit concept, jou kan helpen. Maar het gaat van je vragen dat je consistent bent. Laat me meteen ook dit zeggen, wat Don Failla me zei. De meeste mensen die springen van verschillende companies naar companies, zijn meestal niet eens consistent in het toepassen van network marketing als vak. In zijn zuivere vorm. Die snappen ook niet wat network marketing is. That if you build your line with one company, finish it. Maak het af. Maak jouw distributiekanaal af met deze company. Wat bedoel ik met maak het af? Wanneer jij voor jezelf vindt van ik verdien al genoeg met deze company. Deze company FM Wild betaalt me al €1000 per maand. Het betaalt me al €2000 per maand. Het betaalt me al €2500 per maand. Wanneer je zegt dat is genoeg, dan kan je een ander project gaan doen. Uit ervaring kan ik je zeggen, wanneer je verschillende tegelijk doet, is het challenging. Het is challenging. Ik zeg niet dat het onmogelijk is, maar je maakt het wel 5 keer moeilijker. Uit mijn eigen ervaring. Oké? Maar als je met de mensen met wie je deze distributiekanaal opzet, als je met die mensen werkt en het afmaakt, consistent, gaan ze ook dat dupliceren wat jij ze leert, wat jij doet. Oké? Oké? Dus, dit is de vision. 30.000 users by 2025. We gaan een community van FM-gebruikers bouwen. In principe wat je gaat doen, je gaat jouw aandeel in het geheel bouwen. Je gaat jouw aandeel in dit bedrijf bouwen. Want eenmaal die structuur van jou is het enige wat kan gebeuren is dat FM failliet gaat. Toch? Dat is het enige. En dan nog zijn het nog steeds jouw team. Is het nog steeds jouw team. Dus dat wil zeggen, je kan anytime een ander product of een andere company met jouw team gaan promoten, want dat is meestal wat je dan wordt. Als je echt jezelf ontwikkelt tot leider, dan volgen de mensen jou. Jouw team gaat jou volgen. Het is jouw distributiekanaal. Yes? We gaan deze flyer ook sturen. We gaan de PDF sturen met de eerste hoofdstukken van Don Failla. Ik ga die audio ook zoeken. Ik ga die geschikste, de beste voor jullie uitzoeken. Toch? Ik ga dat ook sturen voor jullie. Dat is voor de studenten, de mensen die weten van, om iets goed te doen, kom lees een handleiding. Failla doet network marketing like professional. Failla doet het. Alright? Als je daarover enthousiast bent en net als mij een leergierige houding hebt, net als mij gek bent op persoonlijke ontwikkeling, dan ben je geschikt voor deze industrie en dan ga je het maken. Ik zeg altijd, ik heb niets anders dan deze industrie. Niets anders. Het geeft me vrijheid, het geeft me tijd, het geeft me geld. Het is gewoon mijn ding.
En ik kan mensen opbouwen. Ik kan mensen bemoedigen. I can build people. Ik kan mensen stretchen. Ik kan mensen wijzen dat er grotere dingen mogelijk is in hun leven. Ik kan mensen hoop geven. Maakt niet uit wat je achtergrond is, je opleiding. Je bent in deze industrie op het juiste adres. Als je maar willing bent om wat ervoor te doen. Nou, ik ga het hierbij laten. Ik ga door bless genoeg. Ik heb een fijne avond. Een fijne avond. Een leergierige avond. Ga dromen. Ga visualiseren. Toch? En let's go for it. Let's go for it. Amen. Een gezegende avond verder. Een fijne nachtrust straks. En zoals gebruikelijk komt onze anthem, onze pokoe. Jullie weten al wat onze pokoe is. Pokoe waarop we altijd onze energie boosten. Even hoor. Weer opnieuw. Somebody shout hallelujah. Jehovah gonna make me a winner. For whatever, back for the never. Jehovah gonna make me a winner. Somebody shout hallelujah. Sugar, my melody is sweet like sugar. Cause Jehovah make me a winner. How dance like a winner. Jehovah I be the ruler. And they don't bless me with plenty moolah. Yeah, Brendan I be the winner. So that's back I'm a winner. Jehovah I be the ruler. And they don't bless me with plenty moolah. Brendan I be the winner. So that's back I'm a winner. If you believe and you know and you really want to show, but you stand up on your feet right now, nah. Somebody shout hallelujah. Jehovah gonna make me a winner. For whatever, back for the never. Jehovah gonna make me a winner. Somebody shout hallelujah. Some are start time rejoicing, eh. All the people them rejoicing, eh. Mama them are happy, eh. Papa them are happy, eh. Wonder, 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 yeah. My God is a wonder, yeah. Wonder, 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 yeah. Jesus is a wonder. My God is good, my God is good. I need a sweet plastic cranberry juice. Now he they make my body they move, cause I'm feeling good. Baba you good, and everything when you give me is good. Now he they make my body they move, Somebody shout hallelujah. Jehovah gonna make me a winner. For whatever, back for the never. Jehovah gonna make me a winner. Somebody shout hallelujah. Jehovah gonna make me a winner. For whatever, back for the never. Jehovah gonna make me a winner. Somebody shout hallelujah. Oh, tick, pop, you. Jehovah me tick, pop, you.